Bij de Schotse hooglanden denk je misschien aan hele lege, kale landschappen. Maar heel vroeger stond hier juist allemaal bos. Ik ben nu in het Corrymoney Natuurreservaat en onze partner hier heeft geprobeerd om dit bos eigenlijk te herstellen. Maar in 2023 was hier een hele grote bosbrand. Je ziet bijvoorbeeld hier, deze boom is aardig verbrand. Gelukkig komen de bomen weer uit. Je ziet hier allemaal nieuw groen. Om dit te versnellen en eigenlijk te herstellen, draagt Trees for All hieraan bij met het aanplanten van nieuwe jonge bomen. Zoals hier, deze wilg. Zo kunnen we stap voor stap de natuur wat sneller helpen herstellen.